iPhones worden steeds vaker als complete mobiele mediacentra gebruikt. Met name jongeren kunnen niet meer zonder. De mogelijkheden van de mobiele minicomputers kennen bijna geen grenzen. Maar dit brengt ook weer met zich mee dat meerdere onderdelen in het toestel worden verwerkt en ook bijna van levensbelang zijn voor een optimale werking. Zoals de lamp voor de camera en de plug voor de oortjes. Ze gaan wel eens stuk en zijn te repareren. Dit is niet al te moeilijk, maar door de kleine constructie wel erg secuur werk. Er komen schroefjes voorbij vanaf 1,2 mm. Alle onderdelen zijn erg klein. Hoge concentratie en gebruik van het juiste gereedschap zijn dan ook een voorwaarde. We loodsen u via deze video door het stappenplan. U kunt op de website de video in zijn geheel bekijken en op de noodzakelijke plekken pauzeren. Openschroeven iPhone. Nodig: magneetplaatje voor het veiligstellen van de erg kleine schroefjes. De 2 schroefjes aan de onderzijde aan weerszijden van de oplaadconnector verwijderen. Let op, de 2 schroefjes zijn 3,6 mm. Openen scherm. Een spatel tussen de opening steken. Klap het display voorzichtig om. Onder een metalen plaatje zitten de flatkabels van het display. Dit plaatje zit vast met 3 schroefjes. Let op, 2 schroefjes zijn 1,2 mm en 1 schroef is 1,6 mm. Gebruik een magnetisch plaatje voor veiligstellen van de kleine schroefjes. Maak met een plastic opening tool de 3 connectoren los van het moederbord en verwijder het touchscreen. Verwijder de 2 schroefjes van het metalen plaatje dat over de batterijconnector heen valt en verwijder hem. Let op, 1 schroefje is 1,8 mm en 1 schroefje is 1,6 mm. Gebruik een magnetisch plaatje voor veiligstellen van de kleine schroefjes. Maak met een plastic opening tool de connector van de batterij los en verwijder de batterij. Gebruik de spudger om de Lightning connector kabel los te maken van het moederbord. Gebruik de punt van de spudger om de antenne los te maken van het moederbord. Verwijder de 7 schroefjes uit de Lightning connector en speaker assembly. Let op,
Eén schroefje is 2,5 mm, twee schroefjes zijn 3,3 mm, één schroefje is 2,9 mm, twee schroefjes zijn 1,5 mm en één schroefje is 2,8 mm. Gebruik een magnetisch plaatje voor veiligstellen van de kleine schroefjes. Gebruik de platte zijde van de spudger om voorzichtig de Lightning connector en speakerbox op te wippen en te verwijderen. Let op, zorg er wel voor dat je de spudger onder de grote kabel hebt zitten en dat de ringetjes in de backcover onder de kabel op hun plek blijven liggen. Verwijder het rubber van de microfoon en zet dat over op de nieuwe kabel. Maak voorzichtig de speakerbox los van de Lightning connector kabel en zet hem over op de nieuwe kabel die al klaar ligt maar nog niet is bevestigd. Plaats de kabel onderin de backcover en schroef de 7 schroefjes er weer in. Let op, één schroefje is 2,5 mm, twee schroefjes zijn 3,3 mm, één schroefje is 2,9 mm, twee schroefjes zijn 1,5 mm en één schroefje is 2,8 mm. Druk de Lightning connector kabel in de connector op het moederbord.
Bevestig de antenne voorzichtig op het moederbord. Plaats de batterij in de backcover en druk de batterijconnector vast in de connector op het moederbord. Plaats het metalen plaatje over de batterijconnector en schroef er de 2 schroefjes in. Let op, 1 schroefje is 1,8 mm en 1 schroefje is 1,6 mm. Druk voorzichtig de 3 connectoren van het touchscreen op het moederbord. Plaats het metalen plaatje over de 3 connectoren van het touchscreen en schroef de 3 schroefjes erin. Let op, 2 schroefjes zijn 1,2 mm en 1 schroefje is 1,6 mm. Plaats het touchscreen terug in de backcover. Let op, plaats als eerste de bovenzijde in de backcover en druk hem er dan voorzichtig in. Draai de 2 schroefjes in de onderzijde van de backcover. Let op, 2 schroefjes zijn 3,6 mm.